Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culture TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van vandaag. De datum van vandaag is maandag 27 april 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Ajax laat kansen liggen in topper tegen Feyenoord. Laatste bal was niet goed genoeg. Ajax vrouwen heeft in de topper tegen Feyenoord nagelaten om zichzelf te belonen. Na afloop overheerste dan ook de teleurstelling bij de Amsterdammers, die volgens Sanne vooral zichzelf tekort deden. Eigenlijk alleen maar geen goede gevoelens, reageerden ze na afloop. We hadden hier gewoon willen winnen. Ajax had met name in de eerste helft het overwicht. De ploeg had veel balbezit en controleerde de wedstrijd, maar wist dat niet om te zetten in doelpunten. We waren enorm dominant en hadden de bal veel. We hebben wel een goede kans gehad, maar die laatste bal was steeds net niet goed genoeg. Aldus Sanne. Ook in de tweede helft bleef Ajax gevaarlijk, maar opnieuw ontbrak de scherpte in de eindfase. We hebben nog grote kansen gehad, maar het zat er gewoon niet in vandaag. De VP eert kotocultuur bij Vosten Grand Koto Gala in Ballroom Prince. VP Gregory Rusland heeft zondag het Vosten Grand Koto Gala bijgewoond in Ballroom Prince. Het evenement stond in het teken van de rijke Afro-Surinaamse klederdracht en cultuur en bracht cultuurdragers, liefhebbers en genodigden bijeen in een feestelijke en waardige sfeer. Tijdens de avond sprak de VP zijn waardering uit voor het behoud en de promotie van de kotocultuur. In zijn toespraak benadrukte hij het belang van culturele identiteit en tradities als fundament voor nationale eenheid en trots. Als blijk van waardering en erkenning ontving de Bohensman een bijzonder schouderdoek van de organiserende vereniging De Frenti Rutu, onder leiding van Claire Cornet. Volgens de organisatie symboliseert het gebaar de verbondenheid tussen de overheid en culturele organisaties die zich inzetten voor het behoud van Surinaams erfgoed. VIS kritisch op uitblijvend concreet productiebeleid regering Simons. Na ongeveer 8 maanden regering klinkt kritiek op het uitblijven van een concreet productiebeleid van de regering onder leiding van Jennifer Simons. Volgens de Vereniging van Economisten in Suriname ontbreken nog altijd duidelijke maatregelen om de productie te verhogen en de verdiencapaciteit van Suriname duurzaam te versterken. Hoewel de regering meermaals heeft aangegeven dat sectoren als toerisme en landbouw prioriteit genieten, blijft de voortgang volgens critici beperkt. Voor beide sectoren zijn presidentiële commissies ingesteld die plannen moeten uitwerken. Maar volgens de VES leidt dit tot vertraging omdat eerder opgestelde rapporten en bestaande lokale expertise onvoldoende worden benut.